Hier krijgt het een tweede kans. Als dat niet verkocht wordt, dan is het ook voorbij. Dan haalt het weg. Ik sta hier in Nieuwvliet voor een grote boerenschuur. Er staan geen koeien in dit keer, maar heel veel rommel. Dat is allemaal handig voor de Sint-Pierse feesten, want het is eigenlijk één grote rommelmarkt. Ja, mijn huis staat vol met dozen en met papieren en van alles. Als ik wakker word, dan denk ik het eerst aan de Sint-Pierse feesten. Gisteravond kon ik niet in slaap komen en dan denk ik, wat moet ik morgenochtend nog allemaal doen? Wat moet ik regelen? Dus maar ik vind het heerlijk. En ik vind ook vooral als we de schuur leeghalen, dat is iets wat ik niet wil missen. Want dan hebben we een hele sliert met mensen in de schuur en op de karren. En dan zijn er een paar van die hele droge humormensen bij en die leveren dan commentaar op alles wat uit die schuur komt. En ja, dat is heerlijk, dat is leuk om het samen te doen. En ik vind het als dorpsfeest vind ik het ook heel erg belangrijk. Hoewel er maar een kleine groep direct betrokken is bij de organisatie, zijn er toch weer veel helpende handjes geregeld. Ja, dan doen we verschrikkelijk ons best om ook in het dorp mensen te verzamelen. Of die ook een beetje mee willen doen. Ja. En dat zijn er eigenlijk ook altijd wel veel hoor. De opbrengst van de rommelmarkt gaat naar een aantal verenigingen op het dorp. Voor Bram Lutijn van de biljartvereniging een broodnodige aanvulling. Alle verenigingen, voor zover ik weet, die ontvangen geen subsidie van gemeentewegen. Dus ze moeten alles zelf bekostigen. Dus dan is dit een schone aanvulling daarop. Het jaarlijkse feest op het voetbalveld van Nieuwvliet is inmiddels uitgegroeid tot een begrip. Maar hoeveel edities er al zijn geweest is niet precies bekend. Ja, we zijn de tel eigenlijk een beetje kwijt, maar we zitten rond de 50, denk ik, hè Bram? Ja, dit is dus jouw schuur, maar die staat eigenlijk het hele jaar vol met andermans zooi. Ja, inderdaad, ja. Ja, dat is ook wel lekker dat die dan even leeggehaald wordt. Ik vind het wel eens leuk dat hij weer leeg is, ja. Maar ja, duurt niet zo lang. Dat duurt niet zo lang, maar nee, ik vind dat leuk. Maandag 28 juli om exact 2 uur wordt de rommelmarkt geopend. Maar dat gaat niet altijd zoals de mensen verwachten. We doen soms ook wel eens een grapje, dan verwisselen we de kraampjes. En dan zijn die mensen op een holletje bijvoorbeeld naar huishoudelijk gelopen, maar daar staat dan ineens het boekenkraam of iets anders. En daar hebben wij heel veel lol.